Ja, je bent vandaag teruggekomen van een reis. Ja. Teruggekomen uit Brazilië. We hebben daar een dag of tien gezocht naar de moeder van twee Nederlandse geadopteerde kinderen. En ik kan natuurlijk niet vooruitlopen op de resultaten, maar je kunt in mijn gezicht al zien dat ze niet negatief zijn. Je bent dus bekend van Spoorloos. Er kijken 2,5 miljoen mensen gemiddeld naar. Ja, 2 miljoen mensen proberen we te scoren. Maar dat wil ook wel eens minder worden. Want de concurrentie op de andere netten wordt steeds groter. Dus ja, daar is niks aan te doen. Dus af en toe, maar goed, laten we niet over kijkcijfers praten. Het is al lang blij als er 1,5 à 2 miljoen mensen naar je kijken. Dan mag je al in je handjes knijpen. Dus dat doen we dan ook. Spoorloos is nog steeds een succesvol programma. Ja. Hoe gaat Spoorloos te werk? Mensen kloppen aan of... Mensen schrijven een brief, mensen leggen uit wie ze zoeken. Mensen sturen ons de gegevens op die ze uiteindelijk nog hebben, vaak uit adoptiedossiers of uit papieren die van gescheiden ouders of wat dan ook weten dat hun vader in Australië woont, hebben dan een paar kleine gegevens. Of weten dat moeder in Colombia woont, weten uit welke kinderen te huis ze komen, een oud adres, dat soort zaken. En dan gaan we aan de slag en een correspondent gaat meestal op pad. En als die correspondent in de gaten krijgt, hey, we komen hier wel wat verder... Dan kan ik ingeschakeld worden en dan maak ik gewoon, nou, dat is mijn allergrootste geluk, maak ik lekker de zoektocht af. En ga ik met de gegevens die vaak een correspondent boven water krijgt op pad en probeer ik te vinden wie ik zoeken moet. En nou, dat gaat altijd goed, tot mijn grote genoegen natuurlijk. Ja, wat voor eigenschappen moet je eigenlijk bezitten zoals jij? Nou, je moet in ieder geval niet al te ongeduldig zijn, wat ik wel heb, maar ik kan het goed van me afzetten. Je moet er tegen kunnen dat je lang moet wachten. En je moet vooral ook niet... je het al te erg laten leiden door bijvoorbeeld als ze zeggen... ja, nee, Koreanen die zeggen nooit iets daarover. Of Vietnamezen zijn zo gesloten, dus je kunt dat beter niet vragen. Je moet gewoon echt toch wel een beetje brutaal zijn. Vol blijven houden. En overal gewoon niet... je moet niet no for an answer nemen. Ik bedoel, als mensen zeggen, ja, nee, daar kunnen we u niks over zeggen... dan moet je toch door blijven zeuren. Dan moet je blijven hangen. Dan moet je blijven proberen om dingen boven water te krijgen. Dus je moet heel vervelend zijn. Je moet soms een beetje, ja, vervelend. Je moet het altijd met een glimlach doen. Altijd vriendelijk zijn, altijd beleefd blijven tegen mensen. Altijd lachen met ze. En dat kan met Spoorloos ook, want het is een goed verhaal waarmee je komt. Kinderen zoeken hun ouders, daar is iedereen gevoelig voor. Ja. Dus dat gaat meestal wel. Maar je moet echt, volhouden is belangrijk. Wat is zo leuk eigenlijk om dat te doen? Nou, het is natuurlijk ontzettend leuk om mensen weer bij elkaar te brengen. Dankbaar ook. Het is natuurlijk heel erg leuk om, ik vind reizen heel erg leuk. Dus ik vind het leuk om dingen te zien. Maar ik vind het ook leuk om ja, uiteindelijk gewoon toch succes te hebben met een zoektocht. En om te kunnen zeggen, hey, wauw, nu gaat het kwartje vallen, nu gaat het lopen. Nu ga ik die moeder inderdaad tegenkomen of die vader. Dat geeft je een enorme voldoening en dat maakt je leven rijker. Je bent vorig jaar ontvoerd geweest in Colombia, 7 dagen lang vastgezeten. Wat is je het meeste bijgebleven? Nou, het meeste wat me bij is gebleven is de angst van de tocht door de jungle die we gemaakt hebben op de vlucht voor het leger. Het leger dat achter de guerrilla's aan zat, die moesten vluchten. Die namen ons mee. Toen zijn we 2 nachten de jungle doorgejaagd en dat heeft toch wel indruk gemaakt. Ik heb 5 gebroken ribben eraan overgehouden. En het was een zware tocht waarin ik gedaan heb wat ik nooit... had kunnen durven dromen dat ik daartoe in staat was. 18 uur gewoon berg op berg af wandelen totdat je helemaal kapot was. Dat is me toch wel, afgezien van de doodsangst, op het moment dat je aangehouden wordt door die guerrilla, je denkt toch, gaan ze me doodschieten of niet, is die tocht echt wel heel erg, die zal me altijd bijblijven. Ja, inderdaad. En heb je ook slachtofferhulp gehad? Nou, slachtofferhulp daar... ik heb een goede familie en met die familie heb ik alles zo'n beetje uit kunnen spreken. Dus slachtofferhulp, professioneel, was voor mij niet nodig. Ik denk dat ik er goed doorheen gekomen ben en dat ik nu genezen ben van het dromen daarover en van het diepe nadenken erover. Dat er niks traumatisch meer is blijven hangen. Dus ik ben een blij mens. Dus je bent echt een kanjer? Nou ja, ik zal van mezelf nooit zeggen dat ik een kanjer ben, maar jij mag het zeggen. Ja, en hoe is het met Eus? Met Eus is het goed. Cameraman dus? Ja, we zijn net teruggekomen uit Brazilië, zoals je al eerder gezegd hebt. En we hebben elkaar vannacht in het vliegtuig nog gezien, heel erg lekker te slapen. We spreken natuurlijk veel met elkaar en het gaat goed met hem. Ja, inderdaad. Hoe is het trouwens nou met je gezondheid? Want er gaan de verhalen rond dat het kantje boord was tijdens ontvoering. Nou, nee hoor. Ik ga een keer dood. En dat geldt voor de meeste mensen. En ik heb een lichte bloedafwijking waar met medicijnen gewoon een evenwicht in behouden moet worden. Ik ga er verder niet al tegenover uitweiden. Ik ga er ook niet aanstellerig over doen. Nee. Ik neem die pil en ik zie wel waar het schip strandt. En mochten we nog 15 jaar blijven leven, dan zijn we blij. En mocht het niet zo zijn, dan ben ik toch dankbaar voor het mooie leven wat ik gehad heb. Dus laat ik maar zeggen... Ik praat er nu nuchter over. Misschien dat het ooit wel eens verandert. Maar ik neem het leven zoals het komt. Ja.
Dirk, nog heel even één laatste vraag over die gezondheid. Denk je af en toe ook niet van, wat is me allemaal waard? Is het niet beter om te genieten van het leven en te stoppen? Ik zal je zeggen, ik geniet enorm van het leven. En ik geniet ook van het werk dat ik doe. Dat is, als het niet mijn hobby zou zijn, dan niet mijn grootste plezier, dan zou ik het niet doen. En ik geef toe, op een gegeven moment houdt het op. Maar het houdt voor mij eerder op als een ander het over kan nemen, dan dat ik ervoor stop of zoiets. Ik bedoel, ik begrijp heel goed, op een gegeven moment gaat een ander het doen. Vind ik prima. Maar voor mezelf, ik kan nog wel een paar jaar doorreizen en zoeken. Ja, ik wilde eigenlijk nog heel even een vraag stellen over het boek. Ja. Wat kunnen de mensen lezen in het boek? De ontvoering. Ja, het boek Ontvoerd is echt wel een verslag, een gedetailleerd verslag van wat je meemaakt als je een week lang samen met die gasten van de ELN, de guerrilla-beweging, de jungle doorgejaagd wordt en zeg maar toch wel gewapenderhand gevangen gehouden wordt. En de onzekerheden, de angsten, de alles wat het met zich meebrengt, dat heb ik vrij gedetailleerd beschreven. Op een spannende, soms ook wel op een leuke manier. En in ieder geval zo dat het... Ja, ik hoor van iedereen, het leest als een trein. Kijk maar op bol.com, want daar staat het beschreven als... ik geloof dat het nog steeds 5 sterren heeft. Dus wat dat betreft, ik zeg het er verder niet van. Volgens mij is het een leuk boek. Ja.